welkom bij weer een nieuw filmpje van Chris en Ys. En daarvoor zijn we vandaag gegaan, het is trouwens 10 november, naar het Autotron in Rosmalen. Een beurs die zich kenmerkt door eenvoud en vooral ook geen hoogdravend gedoe. Daarom kun je hier ook auto's tegenkomen die best leuk zijn. Niet echt hele klassiekers, maar wel een auto waarvan je afvraagt, koop ik nou een Hyundai i10 nieuw of ga ik een leuke Audi 80 kopen die we net bijvoorbeeld zagen. Chevrolet Nomad 1957, dat is een Chevrolet Bel Air stationcar. Nou, hoe gelukkig was je nou als designer bij Chevrolet als je dit zo getekend had met al die mooie details erin? Zonder enige terughoudendheid betreffende duurzaamheid, want alles was van metaal natuurlijk. En ze konden ongebreideld de fantasie laten gaan. De enige duurzaamheid die die mensen in die tijd wel hadden, was natuurlijk de duurzaamheid in de relatie met de vrouw. Zoals jongetje van 6, 7 was je natuurlijk vreselijk onder de indruk van zo'n apparaat. Als je daar iemand van 16 of 17 mee zag rijden, dan dacht je, nou, dat is de bink. En in gedachten had je dat ook al natuurlijk van, dat wil ik later ook. Ja, alleen toen hadden ze geen Chrysler Florets meer, maar toen waren het Yamaha'tjes FS1. En die waren ook leuk. Zo'n Chrysler kun je overigens hier wel kopen en dan kost die €2.350. En toch blijft die mooi. Hier in Rosmalen ook te kopen een hele mooie Austin A30 uit 1954. En dat is, het is niet zo'n geliefde auto natuurlijk. Het is een heel apart publiek wat zo'n auto wil hebben. Maar het is wel een heel lief autootje en hij is ook verschrikkelijk mooi. Nou wil het toeval dat de eigenaar van deze auto, en dat is meneer Anton van Londen, en die komt uit Didam. Hij is dus van Londen, hij heeft een Austin, die is ook Engels en... Meneer komt uit Didam en die is hier ook. En dan gaan we ze even aan vragen wat nou zijn passie met oude auto's is. Nou, dit is een passie van mij geworden. Ik had vroeger koetsen, rijtuigen, die ik restaureerde. Mijn vrouw is in 90 overleden en toen ben ik met de paarden gestopt. En toen ben ik verder gegaan met auto's van voor de oorlog. En nu sta ik hier bij een prachtige mooie Austin. Heb ik zelf niet gerestaureerd, maar ik vond hem zo geweldig mooi om toch bij mijn collectie eventjes aan te sluiten. Heb je dan zo'n auto alleen om af en toe eens mee te rijden of doe je er ook nog andere dingen mee? Ja, nou, ik rijd er heel af en toe mee. Ik rijd af en toe nog wel eens voor vrienden en kennissen een bruidspaardje. Vind ik leuk, balhoedje op, stropdasje voor, in kleding, zoals het hoort bij die auto. Nou staat er op die Austin staat geen prijs. Kun je een indruk geven van ongeveer de prijs die je gaat verwachten? Ja, ik verwacht de prijs zo rond de €11.500. En dan hebben de mensen gewoon een goede auto, gewoon, zeg maar, jaren vooruit kunnen. En als die het niet doet, dan kan het hooguit zitten in de bozies, de puntjes of de carburateur, toch? Ja, nou, je kunt hem met een hamer en een knijptang of een nijptang kun je hem repareren. Want je kunt overal bijkomen en er zijn van die Engelse auto's nog wel veel onderdelen te koop. Nou, dat is natuurlijk best leuk van Anton om te horen hoe dat nou allemaal gaat met die oude auto's. Maar ik zit hier naast mevrouw en ook van mevrouw wil natuurlijk de mening weten. Want wat vindt u er nou van dat hij hem toch gaat verkopen? Vind ik niet erg, vind ik wel leuk. We hebben er weer een gevonden. Een auto waar wij nog nooit van gehoord hebben.
En hij heet dan Kissel. En dat is deze auto. Een 8-cilinder vooroorlogse Amerikaanse, toch wel grote auto. Met 8 cilinders erin, 3,3 liter. En het bijzondere aan deze auto is, het is ook een Nederlandse auto. En hij is al heel lang in Nederland. En geloof mij, dit is de enige Kissel die in Nederland is. Als je zo begin 70er jaren, de Nozemtijd, de Brommertijd dus ontgroeid was en je was 18 of 19 en je had je rijbewijs, dan ging je natuurlijk voor een sportieve auto. Voorwaarde was natuurlijk dat je vader voldoende geld had en dat hij dat ook opvoedkundig verantwoord vond om dat op jouw leeftijd aan zo'n auto te besteden. Waar sta ik dan bij? Dan sta ik bij een Toyota Celica. En die Japanners waren echt voor die tijd, hadden ze echt een auto die ook de Europeanen en zeker de sportieve rijden zeker aansprak. Want je kocht in die tijd of een Toyota Celica of een Opel Manta of natuurlijk een Ford Capri. Nou, als je voor deze ging, dan had je hem in twee uitvoeringen. Een LT, die was wat minder sportief. En je had ook nog een Celica ST. Nou, dat was helemaal de top of the bill natuurlijk. Want dan had hij ook nog twee carburateurs. We komen natuurlijk op veel oldtimer beurzen en dan zie je toch heel vaak dat de meeste van die auto's toch heel duur zijn. 500.000 of meer, daar staan er legio van. Nou, hier in Rosmalen is dat heel anders, want dit is echt een beurs voor ieder publiek. Want als je hier de duurste opzoekt, dan heb je deze dus. Deze Alfa Romeo Giulietta Spider uit 1958, een hele mooie auto. En die kost dan 79.500. Maar je kan ook merken hier dat het niet specifiek om het geld gaat, want de sfeer is ook veel gemoedelijker. Weliswaar een oldtimerbeurs hier, maar als je nou toch overweegt om of vanmiddag naar de Kia dealer te gaan en dan zeg je van doe mij maar een Kia Picanto voor 13.000 euro. Kan je het ook anders doen natuurlijk, want buiten al die klassiekers staat hier ook een hele mooie Peugeot 405 GL van 1993. En dan heeft hij gereden 138.000 kilometer. Kon een Peugeot wel eens roesten natuurlijk? Nou, deze niet, want er zit echt geen roest aan. En geen deuken. En ook geen krassen erop. Bekleding ook nog netjes. En stel je voor, hiervoor moet je dan voor betalen. Ook met goede banden nog. 1950 euro. Nou, ik wist het wel. Doe mij die Peugeot maar. Er zijn natuurlijk steeds minder mensen die beleving hebben bij een vooroorlogsauto. En zeker een auto uit 1911. Ja, het zijn allemaal auto's natuurlijk die niet van onze tijd geweest zijn, die we niet meegemaakt hebben. Nou sta ik hier bij deze Lion Peugeot uit 1911. En het is wel weer leuk om te zien Peugeot tegenwoordig, dat met dat leeuwtje in het emblem natuurlijk. En dan is dit een van de eerste Peugeots. En heel leuk detail in deze auto is bijvoorbeeld dit plaatje voor op de radiateur. En daar heb je dan op staan het typenummer en ook het chassisnummer staat op dat plaatje op de radiateur vermeld. En nog steeds is die leeuw dat merkbeeld van Peugeot natuurlijk. En ook op deze Peugeot van 1911 staat al dat leeuwtje voor op de grill.